Maar die jongens die hebben wel op voetbal gezeten. Zitten nog steeds op voetbal? En zitten nog steeds op voetbal, ja. Het eerste Champions League duel was natuurlijk een beetje een koude douche. Hoe belangrijk wordt het morgen om te winnen hier? Echt een resultaat te boeken? Ja, de vraag stellen is een beantwoorden, denk ik. Hè. Je speelt thuis, je hebt de eerste niet gewonnen, dan wil je de tweede wel onder de warme douche afsluiten. De warme douche. Wat voor lessen trek je dan toch uit Arsenal uit en neem je mee naar Sevilla thuis? Nou, dat we het in alle geledingen beter moeten doen. Ik vond ons in balbezit wel goed spelen, alleen we zijn niet tot echte kansen gekomen. En verdedigend moeten we dat beter doen. Is de balans tussen aanvallen en verdedigen op Champions League niveau in jouw speelwijze anders dan in de Eredivisie? Dat denk ik wel, omdat wat verdedigen betreft je natuurlijk ook afhankelijk van de tegenstander bent. Hoe dominant zijn zij in balbezit? Durven ze te voetballen? Zijn ze in staat om die bal langer in de ploeg te houden, zodat jij er langer achteraan moet? Dus ja, dat is wel degelijk van invloed daarop. Sevilla, wat is hun grote kracht in jouw ogen? Wat is misschien een minder punt? Nou, ik vind het. Ervaring, hè, dat spreekt voor zich. Als je naar de leeftijden kijkt, dan zie je dat er behoorlijk wat spelers op zelfs een flinke leeftijd bijlopen. Maar dat is, als ze fit zijn, ook ervaring. Ik vind dat ze goed kunnen voetballen. Dat kunnen bijna alle Spaanse ploegen erg goed. En Sevilla is daar geen uitzondering op. Dus als wij druk zetten, dan moeten we dat echt goed doen. Want het is een vaardige ploeg. Ze hebben ook nog weer snelheid in de ploeg. Zeker voorop ook. Dus het is best wel een veelzijdige ploeg. Gewoon een goede ploeg. En heb je enig idee hoe de verhouding is als je Sevilla en jullie naast elkaar ligt? Nee, dat gaan we morgen zien. Ik weet het niet. Maakt het dat lastig? Nou, ik heb ze zien spelen tegen Barcelona. En daar hebben ze op mij wel indruk gemaakt. Daar vond ik ze gewoon echt goed spelen. En niet alleen maar tegenhouden, maar ook zelf goed voetballen en hoog druk zetten. En het was een leuke wedstrijd om naar te kijken. Er gebeurde veel. En daar heb je, vind ik, wel de werkelijke kracht ook van Sevilla kunnen zien. Want iedereen roept nu van ja, ze staan 14e, geloof ik. Maar je moet niet vergeten dat ze de eerste 3 wedstrijden van de competitie verloren hebben. En daarom dus ook zo laag staan. Maar die jongens die hebben wel op voetbal gezeten. Zitten nog steeds op voetbal? En zitten nog steeds op voetbal, ja. Zijn al je spelers fit? En dan doe ik bijvoorbeeld op Jordi Schouten. Dat weet ik nog niet. We hebben nog een training zometeen voor de boeg. Daar gaat hij, als het goed is, meedoen. Hij heeft gisteren ook meegedaan. En dan na de training beslis ik of ik hem ga opstellen of niet. Je hebt je opstelling nog niet uitgedacht en helemaal je hoofd hebben. Nou, zitten. Absoluut wel. Maar er zijn dus een aantal jongens waar dat nog een vraagteken is. Sevilla is bijna traditiegetrouw niet heel lekker begonnen aan het seizoen in de La Liga. Europees doen ze het wel altijd goed. Wat is hun geheim? Ja, dat is een hele goede vraag. Europees is voor hun, er komt er iets speciaals los. En ja, natuurlijk zou je dat niet mogen zeggen dat dat in de competitie dan niet gebeurt. Maar ook vorig jaar in Europa League, dan winnen ze die ook weer. Dat, ja, waar dat is precies, dat vind ik moeilijk te zeggen. Maar het leeft wel echt binnen de club. En dat heb ik zelf ook meegemaakt. Alleen ja, in de competitie inderdaad is het wat minder. Dus ik zie ook zeker wel kansen voor ons tegen ze morgen. Weet jij dan hoe je het verschil kan maken, juist tegen zo'n club die hier zo naartoe leeft? Nou, het verschil kan maken. We zullen gewoon op een top gefocust en geconcentreerd moeten zijn. En ook wat we geleerd hebben tegen Arsenal, dat die kleine details zo belangrijk zijn in de Champions League. En dat zal morgen ook heel belangrijk zijn, dat we alles goed hebben staan. Want ook zij hebben de kwaliteiten, zoals erin zijn, meer dan 11 spelers die heel veel kwaliteit hebben. Dan zullen die kleine dingen ze afstraffen als we dat niet goed doen. Dus dat is ook Champions League niveau. Sergio Ramos, heb je daar veel ervaringen mee? Nee, niet heel veel. 1 keer met Sevilla dacht ik dat ik tegen gespeeld heb. Die thuiswedstrijd. Het is een van de beste verdedigers van de wereld. Blijft toch mooi als je daar tegen kan spelen. Ja, of die morgen speelt is ook maar de vraag, dat weet ik ook nog niet. Maar dat wil je graag om tegen de beste spelers van de wereld te spelen. Dan ging het gisteren in Studio Voetbal ook even over de geblesseerde spitsen van het Nederlands elftal. Gakpo bijvoorbeeld en natuurlijk Depay. Heb je inmiddels al een belletje gehad van de bondscoach? Nee, maar dat is, wat ik al zei, is afgesloten en daar hoeven we niet veel meer over te zeggen. Keep it in the zone.